was dit nou sê? Hoe was dit, mama? Dit gaan goed. Gaat dit baie goed? Baie goed, joh. Hoeveelste keer is het wat hier komt? Dit is mijn eerste keer. Dat is de eerste keer. Yes. Halleluja. Amen. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Ik weet niet, maar ik heb een linkers gezien. Deze net mooi. En dan wil ik die linkers zien hoe die man van oktober verscheen. Die man van oktober is verscheen, dan wil die linkers zo staan. Halleluja. Amen. En dan wil ik naar die linkers kijken, toen die linkers leer. Dat is iemand wat verjaart rondom oktobermaand. Amen. Mag achtervolgt die persoon, want die linkers is leer. Amen. Een van jullie familie mensen wat verjaart in oktobermaand. Dood mag achtervolgen hulle. En kom kanseleer dit in die naam van Jesus. Ja, ik ken niet met iemand. Mijn dochter verjaart die 13 oktober. Wat is dochter is hij? Mijn kind. Oh, ik is jullie samen. Als het nog een familie. Ah, die praise die wel in de naam van Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Ik kom stier. Elke doodsmacht terug waar vanaf dit kom in die naam van Jesus. Wat is die dochter nog? Sorry. Wat is die dochter nog? Zij blijven ons worden. Sy bly in Osona. Amen. Halleluja. Ek bid dat die hand van die Here op haar sal wees. Geen dood, geen planne van die vyand sal slag rondom haar in Jesus se naam. Amen. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Halleluja. Amen. Dat is 'n skraal mansmens. Wat ek sien, wat tussen julle mama en nie. Dat is 'n skraal ookie. Wat tussen julle staan daar. Maar nou weer aan haar by die pink. Soos krale aan 'n persoon. Amen. Lang op die been. Ja. Smeg gewees in die rok. En waar is? Amen. Wat is? All the time. All the time. God